De waardjoert in de Oosterpoort in Greensdrok repeteert vanmorgen. Simone Lamsma debuteerde als 14-jarige soliste bij het NNO. Ze jet naar de vrouwtop en komt zo nou en dan naar het noorden weerom om te spelen met het NNO. Ze viel nog altijd naar baan. Dit is natuurlijk ook het orkest waar ik mee ben opgegroeid. Dus dat is iets heel speciaals. Het is voor mij een orkest en een plek met zo ontzettend veel herinneringen. En ook heel veel emotie die er dan aan verbonden zit. Dus het is altijd heel bijzonder om bij dit orkest dan te mogen terugkeren. Ik denk dat wij misschien wel haar huisorkest zijn. Ze heeft heel veel tot ons opgetreden. Om de 2 jaar, 3 jaar is ze bij ons solist. En wij zijn ontzettend blij dat zij nog steeds bij ons terugkomt. Ze speelt over de hele wereld, bij de grootste orkesten, met haar band met het Noorden. En de band die al heel lang met het NNO bestaat, zijn wij bevoorrecht dat ze nog steeds hier met de regelmaat komt. Gewoonwij is de agenda van Lamsma al jaren in het volboekt en is er geen ruimte voor spontane optredens. Door de coronacrisis in een soort concerten net terug en is de ruimte er vol. Al docht Lamsma nog een soort digitale projecten. Ik mis het publiek enorm, vooral in Drachten. Zal het natuurlijk voor mij nog meer zijn en ik zal het publiek nog meer missen, omdat die plek is voor mij gewoon verbonden aan het publiek en aan de warmte van het publiek. Dus het is anders, maar ik vind het wel heel belangrijk dat we ook in deze tijd muziek blijven maken, omdat het zo ontzettend veel doet met mensen.